Geachte voorzitters en collega's parlementariërs uit 4 landen van ons koninkrijk. Un cordial saludo al gobierno, parlamento y pueblo de Curaçao. Voor mij is het wederom een waar genoegen u hier te mogen toespreken als voorzitter van de Staten van Sint Maarten en leider van de Sint Maartense delegatie. Tijdens het laatst gehouden IPCO in Den Haag in juni vorig jaar zijn zoals gewoonlijk diverse onderwerpen besproken. In de tussentijd zijn er zowel in Curaçao als Sint Maarten in september 2016 verkiezingen gehouden, gevolgd door de ontbinding van de respectievelijke staten en de installatie van de nieuwe staten. Deze ontwikkelingen hebben hun weerslag gehad op de voorbereidingen voor deze IPCO. De Curaçaose delegatie, begrijpelijk, maakte zich aanvankelijk zorgen over de doorgang van het IPCO, maar na goed overleg tussen de 4 landen is besloten om vanwege de continuïteit dit overleg toch door te laten gaan. Dit is maar goed ook, want gelet op de agenda zijn er heel veel onderwerpen die, en nog steeds, de aandacht van het IPCO vergen. Wel is er besproken dat er aan het eind van dit IPCO geen gebruikelijke afsprakenlijst zal worden opgesteld en ondertekend. Desondanks is het mijn hoop dat wij in alle openheid verder bespreken over de onderwerpen die van belang zijn voor alle volken van het Koninkrijk. Ik wil ook van deze gelegenheid gebruik maken om het gastland Curaçao van harte te bedanken voor de organisatie van het IPCO. Mashadanki. De geschillenregeling is wederom een agendapunt voor dit IPCO. De discussie hieromtrent is al enige tijd gaande. Tijdens het laatste IPCO zijn grote stappen gemaakt. Het IPCO heeft een duidelijk signaal aan de regeringen van het Koninkrijk en de Koninkrijksregering afgegeven. En de statendelegaties van de 3 eilanden hebben een ontwerp-rijkswet bij het IPCO en hun respectievelijke regeringen ingediend. De verdere procedure van het onderwerp, alsmede de voortgang dat de Koninkrijksregering heeft geboekt ten aanzien van dit onderwerp, zullen centraal staan tijdens dit IPCO. Eveneens op de agenda staat het ontwerp initiatiefrecht Rijkswet aan de Staten. In haar voorlichting heeft de Raad van State van het Koninkrijk deze mogelijkheid als een mogelijk alternatief aangedragen om het democratisch deficit binnen het Koninkrijk enigszins te helen. Dit onderwerp sluit nauw aan bij het ideale Koninkrijk in 2040. Dit onderwerp komt af en toe in de publiciteit vanwege initiatieven van individuele parlementariërs, maar het is ook goed dat het IPCO als geheel de eerste stappen zet om de discussie over dit onderwerp op gang te brengen. Onderwerpen zoals economische kansen binnen het Koninkrijk, klimaatverandering, energie, jeugd en jongeren, constitutioneel hof, etc. zullen ook de revue passeren gedurende deze week. Al met al een divers, interessant en bruisend programma dat ons genoeg stof tot bespreking en nadenken zal geven deze week. Ik dank u zeer voor uw aandacht. En dit gezegd hebbende, voorzitter, wens ik u allen een vruchtbaar en prettig overleg. Mashadanki.